Ik ben bang van monsters. Crocodilos, ik ben bang van krokodil. Nootjes. Van een heks. Ik ben Norma. Ik ben bang van een poes, een grote poes. Ik ben Finn. Ik ben bang van een draak die vuur kan spugen. Ik heet Jael en ik ben bang van een spook en een monster ogen. En ik ben ook bang van een draak. Mijn draak maakt een hele zware geluid. Die doet... Jonas. Ik ben een zombie. Ahmed, ik ben bang op de monster, maar mijn spieren zijn sterk. Ik ben Arthur en ik ben bang van een leeuw met 100 ogen en hij maakt zo'n geluid. Ik ben bang van een dinosaurus. Ik ben Jeremias en ik ben bang van de monsters dinosaurus. Ik ben van een dinosaurus. Van een spinweb. Sarah. Ik ben bang van heksen. Ilham. Van monster. Ik ben bang van een monster.